In Cambuur begon sterk in de openingsfase, want FC Utrecht weer direct onder druk zet. Hier komt de bal, maar een beetje mazzel voor de voeten van Sai van Wermerskerken. Draait hem zijn chinstander heen en liet dan een geweldig schot los. Maar de linker van Wermerskerken, hij scoorde ook al op die manier. Maar de verkeerde linkerpoot, zal ik maar zeggen. Het in Scheveningen in de bekerwedstrijd. En hier docht hij het werd. En zo had Cambuur vanaf het begin een voorsprong te pakken en bleef drukken. Dit kopbalzie van Steenvoorden werd pakt door de keeper. Dit prachtige schot van Kevin Jansen. Bam! Op de peel. Hier een better lot verzinnen. Maar de druk van Cambuur houdt aan. Hier is de onval over de linkerkant. En die bal komt prima uit bij Kevin van Kippersluis. En hij zorgt in de 24e minuut voor een 2-0 vastsprong van Cambuur. Vol sluiterjochte, goed aanmaken trof van Kippersluis die meerdere kansen kregen. Dan geven we naar het slot van de eerste helft. Ai, dit gaat net goed. Hier is het Kielan Le Bon die erop breekt. Het is van Wermerskerken die het onderneemt Remo Loekemat. Daarvoor trouwens geen kaart krijgt van de skiertjochter. Maar de bal gaat wel op de stip. En het is Venema die hem onberispelijk in zit. En zo krijgt Cambuur op slag van rechts toch nog even het lid op een noos. Maar onder het begin van de tweede helft is hier het schot van Siganic. Die gaat via het lief van Junior van der Velden voorbij de keeper Tijmen Nijhuis. En binnen de kwaste keren had Cambuur de marge weer op 12. En weet het dat het de zaak wel binnen had. Dit is hier iemand te verzels van Kevin van Kippersluis. Ja, dit weer een prachtige kans. Maar dit wordt nog een hele mooie kans. Dat wil zeggen, hij dwingt het zelf aan. De man van de wedstrijd, Molen, kap van der Velden uit. En zit hem maar links prachtig in de lange hoeken. En zorgt het ervoor dat Cambuur de marge op 3 zet. Dan werk je echo je doelsaldo. Hij wie de uitblinker, Robin Molen. En hij hier misschien nog wel wat dwang kennen. Dit is Siganic, want dit schot eindigt het op de latten. En zo bleef het 4 hier voor Cambuur. 3 punten in de pocket. 3 punten zijn belangrijkst. En dat je weer 3 goals omhoog gaat in de plus, dat is mooi meegenomen. Maar ik denk dat het vandaag wel meer had moeten zijn. Dit wordt een ongelooflijk spannende slotfase, hè? Ja, dat klopt. Maar goed, volgens mij kun je dat zo'n beetje elk jaar uit de kast halen. Dat verhaal, volgens mij was dat vorig jaar ook zo. Dat het heel spannend was rondom de meeste play-off plekken. En dat zal nu ook weer zo zijn. Alleen het belangrijkste is dat je dan zelf goede zaken blijft doen. Nou ja, dat is van week tot week bekijken, Geert. Want dat kan zomaar weer anders zijn.